De bekendmaking van de naam Trix is ook de start van de mediacampagne rond de komst van de T-Rex naar Naturalis in september. Dat is bijvoorbeeld te zien bij een supermarkt in Leiden. Daar heeft de T-Rex al de nodige schade aan de gevel aangericht. Logisch, want je kan nu dino-plaatjes sparen bij de grootgutter. Wat vinden jullie ervan? Gaan jullie die plaatjes sparen? Ik denk het wel. Ik vind het heel erg leuk uitzien. Ja, het is heel leuk. Er zijn ook allerlei leuke weetjes bij. Ja. En ook de naam van de T-Rex bevalt de dames wel. Ik vind het op zich wel een leuke naam, want het is een T-Rex, dus ik vind het een heel leuke naam. Nou, gaandeweg kwamen we er ook wel achter dat we met die forse botten met een dame te maken hadden. En toen kwamen eigenlijk steeds suggesties voorbij. En Trix werd wel heel vaak genoemd. Dus als dat heel vaak genoemd wordt, doen. Ja. Wat vind je van de naam, Trix? Nou, het is gewoon de naam van het beest. Nee, T-Rex heet hij, maar ze gaan hem Trix noemen. Oh, nou, een beetje grappig. En het is een dame. Dan vind ik het wel een beetje naar Beatrix lijken. Als hij hier is in september, gaat u kijken? Absoluut. Niet dat ik meteen in september zal komen, maar ik kom absoluut nog een paar keer terug hier naar Naturalis ook. U wilt de dame wel zien? Ja, zeker. De komst van de T-Rex naar Leiden is uniek. Buiten de VS is alleen in Berlijn een dergelijk fossiel te zien. De dino werd door medewerkers van Naturalis opgegraven in de VS. Het leuke is, dit fossiel, dat hebben we uit een zandsteen opgegraven. Dus toen deze T-Rex doodging, is ze in één keer bedolven geraakt onder een pakket van meer dan 3 meter zand. En dat stevige zand, dat zorgt er ook voor dat het allemaal niet verzakt. Dus al die botten die zijn nog echt perfect in 3D bewaard gebleven. Dus alle botjes die passen ook nog gewoon mooi in elkaar. Dus dat is denk ik vooral wat deze vondst zo bijzonder maakt en waarom we zo verschrikkelijk blij mee zijn. Vanaf 9 september is Trix te zien in de tentoonstelling T-Rex in Town.